in de culture. Na al mijn W's laatst jaar heb ik mezelf gevraagd. Ik wonder hoe zal het is als ik moet een rap file. Die rap color community is te vol gatekeepers. En dan lijkt ze man black ball. En nou is ik nog een blackmail. En dat is wat ik uit van die culture. Ik heb gewiet. Zij gaan nou weer op je steeds komen met uw Engelse rap. Ik heb gewiet. Zij gaan op je steeds komen met uw Engelse rap. Om te wijzen, zij is all dead. But let's face all fix. Zij call yourself a goat. Als ik jou gaat smek, gaat zij springbok. Al wat ze gaat zien is all blik. But let's face all facts. You try to do gangster rap om te wijzen, ze rappen van die kijkflits. But your words don't match your ex, soos hy Turkse soap is wat in Afrikaanse dap is. Ik sê nie dat jou Afrikaans te swak is. Al wat ek sien is 'n broer wat sy gefriet was met dieselfde wasle wat sy gat af met vie. Dis kom sien sy rappe met 'n klomp gedagtes. Sy disse my met AI pics. Waar is die woorde? Of is het omdat jou aard te swak is? Conflict bring fucking geld in jou sakkie. En vir wat wil sy nog steeds so agterbaks is?